Welkom bij een nieuwe how-to video. Dit keer gaan we in op de KD-rig. Echt een zeer populaire rig binnen de karpvisserij. Ook een van mijn eigen favorieten. Ik zet hem zelf graag in met een wafter of met bijvoorbeeld een netmaisje. Hoe knoop je hem nou precies? Ditmaal maak ik hem met een soepele onderlijn. Het zou ook met een combi-rig materiaal kunnen. Maar hiervoor gebruik ik een 20 lb soepele onderlijn materiaal. Een curve shank maat 4. We beginnen ermee dat de soepele onderlijn door de binnenkant van het haakoog wordt geregen. We hebben aan de binnenkant van het haakoog. We pakken een stuitje. En het stuitje is eigenlijk nodig dat als je bijvoorbeeld met een boilie en een maisjevis of 2 tijgenootjes, dat je de scharnierwerking op de her elimineert eigenlijk. Nou, het lijntje gaat door het lusje van het stuitje heen, trek je hem aan en dan zit het stuitje op de onderlijn. Maken we een klein lusje. En om nou het lusje zo klein mogelijk te maken, gebruik ik zelf altijd liefst een boilie naald. Want daarmee kun je het lusje super klein leggen. Nou, je haalt hem door het rondje heen, door het andere lusje heen die je gevormd hebt. En dan trek je hem weer naar binnen toe. Zo eindig je met een super klein lusje. Wat ook weer de aaspresentatie ten goede komt. Er zit er een klein lang stukje aan. Die knippen we even af. Zo. In dit geval, je wil natuurlijk de perfecte herlengte afstemmen. Dus wat ik pak een stukje aas. Dat is in dit geval een wafter van, ik meen 16 mm. Die doe ik op de boilie naald. Nou, daarbij trek ik de boilie op de her. Kijk. Om dan ook nog de werking van het stuitje te maken, zal ik ook even een pop-up maisje erbij opzetten. Kijk aan. Trek ik er ook op. Dan doe ik er een klein stuitje achter. Die heb ik hier in een van de boxjes. Zo. Even eentje. Afknippen. Zo. Doen we het stuitje door de lusje van de her heen. En dan trek ik het geheel aan. Zo zit het maisje vast. En dan trek ik de wafter daar weer tegenaan. Het stuitje weer tegen de boilie. En dan hebben we de haak. Nou, wat is dan de juiste afstand? Zelf hou ik ongeveer 1 centimeter aan voor de her als speling. Nou, om dat ongeveer te bewerkstelligen, zet je de boilie tegen de haakbocht aan. Knippen we de onderlijn even op lengte. En dan gaan we wikkelen. Nu heeft het oog is een gebogen oog, dus het heeft een kant waarop die dichtgeknepen is. Dus we beginnen aan de andere kant. Anders heb je de kans dat het onderlijnmateriaal tegen het gelaste gedeelte aankomt en zich ertussen trekt. Dat willen we niet. Dus we beginnen aan de bovenkant met draaien. 1, 2, 3, 4, 5, 6 wikkelingen. De her doen we naar de zijkant toe. Dan wikkelen we nog 4 keer door. 3, 4. We houden de lijn op spanning en dan zetten we hem tegen de andere wikkelingen aan. Die lijn die komt langs de her heen en dan weer door de achterkant van het oog heen. Wat je dan ziet is dat de onderlijn al perfect agressief in de positie staat. Nou, maken we aan de bovenkant weer een lusje. Deze die draaien we een kwartslag, omdat dan natuurlijk een dragende knoop is. Ook weer om de lus zo klein mogelijk te maken, de boilie naald gebruiken. Nou, met de poela trekken we de lus goed aan. 1 op de haak, 1 in de lus. Zo. En nu zijn we eigenlijk klaar met de KD-rig. Nu zijn er een paar manieren om deze nog iets effectiever te kunnen maken. Dat betekent dat je de stand van je aas zou kunnen uitloden. Of ze kunnen balanceren met een klein loodje op de her. We zouden ook een shot om de hoek kunnen toepassen. Of je zou eventueel een verzwaring in de vorm van putty of een quick change pop-up weight op de onderlijn aanbrengen. Daardoor kan de inhaking nog meer worden bevorderd, dat die onderlip
sneller gezocht wordt. Dit is een van mijn favoriete rigs. Heb je nou vragen over deze onderlijn of zie je graag andere video's over onderlijnen terug? Zet even je reacties in de comment en dan pakken we deze onderlijn ook voor jou op. Heel veel succes en mocht je mooie vangsten boeken, #vissen met Raven. Dan zien we jou graag terug op de social media.